Bouw Noordsingel van start. Speeddaten met opvoeders. Het is vandaag 4 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Het is vandaag Werelddierendag. Er wordt deze dag extra aandacht besteed aan de dieren om mensen te laten weten dat dieren rechten hebben en dat zij beschermd moeten worden. Vooral op de basisscholen werd er iets speciaals gedaan. Op basisschool De Hommel in Venray mochten alle kinderen een knuffel meenemen van thuis. Vooral in de onderbouw werd er aandacht besteed aan het onderwerp. Doordat Dierendag in de kinderboekenweek valt, combineerden veel leerkrachten het thema dieren met lezen en boeken. In de kringgesprekken werd er aan de leerlingen de vraag gesteld wat Dierendag nu precies betekent en mocht iedereen iets vertellen over een knuffel. Veel kinderen hadden een echte huisdier, 's ochtends al extra verwend. Vanochtend vond in het regenachtige weer de officiële handeling plaats voor de start van de bouw aan de Noordsingel Raadhuisstraat. Deze plek staat ook wel bekend als het Van Haren-terrein. Wethouder Jan Lone en familie Van Haren maakten symbolisch samen het eerste betonmengsel klaar voor de fundering van het project. Het terrein krijgt verschillende doeleinden. Dan komt sowieso de supermarkt van Jan Linders gaat er zich vestigen. Er komen kantoren. Wonen Limburg gaat een aantal woningen, appartementen realiseren. En nog een aantal vrije sectorwoningen aan de Akkerweg. Maar dat gebeurt ietsje later. Maar vooralsnog nu wordt begonnen met de bouw van de winkel eigenlijk. Het project heeft een lange aanloopperiode gehad. Van Haren Beheer Venray vindt het dan ook prettig om te zien dat in deze moeilijke tijd de bouw toch van start is kunnen gaan. De bouw van de winkel en de appartementen is de eerste fase van het project. En daarnaast ligt er nog een ontwikkeling die in het bestemmingsplan is meegenomen van grondgebonden woningen. Plus een kantoorgebouw. Het is natuurlijk wel de vraag of het kantoorgebouw ingevuld gaat worden gezien de ontwikkelingen op kantorengebied in Nederland en dus ook in Venray. De planning is dat de eerste fase van het project in het najaar van 2013 klaar zal zijn. De gemeente en familie Van Haren kijken uit naar de oplevering. Wij hopen dat het resultaat ook voldoet aan verwachtingen van de omgeving. Dus dat er ook iets moois gebouwd wordt. Dat het gewoon er netjes bij ligt en dat het voldoet aan een mooie omgeving om naar een supermarkt te gaan of om in te wonen. Niet te standaard. Voor Venray levert een hele mooie invulling op. Hè. Die hoek was toch een beetje, nu het leeg lag daar, een beetje een desolate indruk dreigde te gaan maken. Nu komt daar gewoon een mooie invulling met kantoren, met een winkel en woningen. Dus echt een afwikkeling van die plek aan de singles van Venray. Vanaf aanstaande dinsdag 9 oktober wordt het nieuwe Business Point van PostNL geopend op Keizersveld 19 bij drukkerij Uitgeverij Van de Munkhof. Ondernemers, maar ook particulieren kunnen vanaf die dag terecht in een nieuwe vestiging. 2 jaar geleden verhuisden alle postbussen vanuit het postkantoor in het centrum van Venray naar Keizersveld. In het nieuwe Business Point kunnen klanten voor alle posthandelingen terecht. Naast het verzenden van brieven en pakketten kunnen er ook kentekens worden geregistreerd. Bovendien worden er visaktes, postzegels en cadeaubonnen verkocht. Ondernemers kunnen er ook een postbus openen. Er zijn ruime openingstijden van maandag tot en met zaterdag. Sinds afgelopen maandag staat Nederland voor de 2e keer in het teken van de Week van de Opvoeding. In het hele land vinden allerlei activiteiten plaats. Ook in Limburg is er aandacht aan besteed. De Week van de Opvoeding wordt georganiseerd omdat opvoeden een groot maatschappelijk thema is. De ontmoeting en uitwisseling tussen ouders, kinderen en jongeren staat centraal. Het thema dit jaar is Luister eens naar me. Dat houdt in dat het noodzakelijk is dat wij luisteren naar opvoeders. Opvoeders kennen hun kind het allerbeste. En die kunnen ons zeer belangrijke informatie geven. En zeker als beroepsmensen in de jeugdzorg die opvoedingshulp geven, is het zeer belangrijk natuurlijk dat wij luisteren naar opvoeders, maar ook naar kinderen en naar jongeren. Gisteren werd er bij samenwerkingsschool Estafette in Venray door Centrum Jeugd en Gezin en Rubicon Jeugdzorg gespeeddate met opvoeders. En in die speeddate is het belangrijk dat wij luisteren naar die burgers en dat zij ons kunnen vertellen wat zij belangrijk vinden aan opvoeden. Of dat zij ons iets kunnen vertellen of wat zij missen in de jeugdzorg of waar zij graag aandacht voor willen vragen. Wat voor verhalen heeft u al gehoord van opvoeders? Ik vond al dat er een rode draad was en dat was met name social media.
dat heel veel opvoeders daar een hekel aan hebben. En wat weerstand tegen social media, dat zij vinden dat de social media of het gebruik van die middelen, dat het contact in de weg staat. Dat zij liever zagen dat hun kinderen zonder die attributen aan tafel zitten en dat er spelletjes gedaan worden, dat er buiten wordt gespeeld. De informatie die gisteren is verkregen gebruiken de instellingen om hun werkwijze aan te passen op de maatschappelijke ontwikkeling. De week van de opvoeding duurt nog tot zondag 7 oktober. Dan nog het weer van morgen. Overdag is het bewolkt en zijn er langdurige perioden met regen. Van tijd tot tijd is het droog met af en toe enkele opklaringen. Er valt minder regen dan vandaag. Het wordt 's middags 18 graden. Zaterdag wordt het kouder met 15 graden. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.